Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met het bericht dat er opnieuw een 4-jarige alleen op straat is aangetroffen. Vorige maand was dat ook al het geval en nu heeft de politie zondagochtend om 4 uur 's ochtends een bericht gekregen dat er een kleuter op de Winston Churchillweg alleen aan het lopen was. Op dat moment wilde hij de straat oversteken. Toen kwam er een kraanmachinist, die heeft natuurlijk, zoals een goed burger betaamt, gestopt. De politie gebeld. De politie heeft de jongen opgehaald. Na onderzoek bleek waar hij woonde. Moeder was aan het werk. Vader zou eigenlijk op het kind moeten passen. Maar toen het kind sliep is hij weggegaan. En toen het kind wakker werd is hij op straat gaan lopen. Het is een situatie die vreselijk is. Die ook veel erger had kunnen aflopen. En de politie heeft de ouders streng toegesproken en benadrukt dat als je een kind hebt, dat je er ook goed voor moet zorgen. Garantiefonds is noodzakelijk, dat schrijft de Extra vandaag. Het aantal ongelukken op de weg is groot op Curaçao. Maar er zijn vaak situaties waarbij een van de beide partijen niet de juiste papieren heeft voor de auto, niet verzekerd is, mensen niet gedocumenteerde, geen papieren hebben om op Curaçao te verblijven, mensen die wegrijden, mensen die wegrennen. Al dat zorgt ervoor dat er veel problemen zijn voor mensen die schade hebben opgelopen en dat niet vergoed krijgen. De krant die meldt dat de Associación Tráfico Seguro Curaçao en ook de Fundación para Consumidor in het verleden al vaker hebben benadrukt dat er een blikschadegevallenregeling moet komen, net zoals het in Nederland ook is, een garantiefonds dus. En volgens de krant is het van hartstikke groot belang dat het daadwerkelijk ook gaat plaatsvinden op Curaçao, om daarmee heel veel leed van mensen die betrokken zijn bij ongelukken te voorkomen. Opnieuw aanpak van reuzenslak. Het ministerie van Gezondheid, Milieu en Natuur heeft onlangs een sloot in de wijk Montaña laten schoonmaken om bewoners te verlichten van de overlast door de Giant African Land Snail. Dat is een reuzenslak. Minister Pisas had opdracht gegeven omdat op die manier de mensen niet meer de slakken van hun huis moeten halen. Ook ontstond er de mogelijkheid dat er meer bijen in de sloot zouden komen. Dus het zijn zeg maar 2 vliegen in 1 klap. Maar de reuzenslak is nog steeds aanwezig op Curaçao. En er moet ook op gelet worden dat hij zich niet verder kan verspreiden. Het zijn grote slakken zoals u ziet op de beelden. Sterke rioollucht bij de belastingkantoor. Niet zo lang geleden is het belastingkantoor geopend. Daarna was het weer enige tijd dicht vanwege hekken. Maar nu is er een probleem met het rioleringssysteem. De stank uit het riool dringt door in verschillende afdelingen, wat uiteraard een uiterst onhygiënische situatie is om te werken. Vorige week donderdag moesten enkele werknemers naar huis worden gestuurd omdat de stank ondraaglijk was. Op vrijdag was de situatie nog erger. Afgelopen weekend zijn deskundigen aan de slag gegaan om het probleem met de rioollucht in het gebouw te verhelpen. En men hoopt dat het ook zo snel mogelijk weg is. Zorgen om cyberaanvallen, dat zegt de fractie van Man Pin in het parlement. Daar moeten we harder aan werken. De parlementariër Suzy Camelia Reumer heeft een vraag gesteld aan de minister van Bestuur, Planning en Dienstverlening om actie te ondernemen ter bescherming van de nationale veiligheid en de persoonsgegevens. De fractie van Man Pin heeft minister Kimberly Louyantai schriftelijk verzocht om te reageren hierop en laten weten wat we kunnen doen om dergelijke aanvallen te voorkomen en af te slaan. Dan is er een gestolen auto gevonden in de Galvaniestraat. De politie van Otrobanda is naar die straat gegaan na een melding dat er een verdacht voertuig geparkeerd stond in een stuk Mondi. Bij aankomst trof de politie een witte Toyota Corolla aan en die bleek afkomstig te zijn van diefstal. Een kraanwagen heeft de auto weggehaald en het wordt nu verder onderzocht. Ook heeft de politie een man aangehouden op een gestolen motor. Dat gebeurde afgelopen zaterdag tijdens een verkeerscontrole om 4:15. De man die reed op een motor ter hoogte van Gato en die bleek gestolen te zijn. Daarvoor was ook al aangifte gedaan. De man, een 23-jarige Curaçaoenaar, is opgepakt als verdachte van diefstal en heling. Wij gaan even over naar een break. We zijn zo bij u terug.
Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Welkom op Curaçao, een van de mooiste eilanden in de Caribiën, een ware parel. En het is een eiland waar je van heel veel zaken kunt genieten. Van de natuur, van de zee, van het eten, van de mensen en zoveel meer. Curaçao is een eiland waar heel veel gebeurt op het gebied van politiek, cultuur, sport en zoveel meer. En Extra Journaal brengt het belangrijkste nieuws van Curaçao. Maar we hebben ook aandacht voor al het nieuws op Bonaire en Aruba en op de bovenwinden, Saba, Sint Maarten en Sint Eustatius. En we belichten al het nieuws van alle kanten. Het nieuws is duidelijk, actueel en vers van de pers. Extra Journaal, elke werkdag op Salto. Op Curaçao zijn we de hele dag bezig met het maken van Extra Journaal. Volg ons op je favoriete Amsterdamse zender, Tauro. We beginnen op Saba, want daar is een man vermist en er wordt al sinds zaterdag naar gezocht. Het gaat om Jozef Lancelot Hessel, geboren in 1951. Zijn laatste bekende locatie was zaterdagmiddag de Sulphur Mine Trail, een wandelpad om 12 uur 's middags. Sinds die tijd zijn er allemaal speurhonden ingezet. Er wordt met drones gewerkt om te kijken waar de man gebleven is. In totaal 50 mensen zijn bezig in een speurtocht naar meneer Lancelot Hessel. En er wordt ook aan mensen gevraagd om niet te lopen op die trail waar hij gelopen heeft. Zodat de speurhonden nog zo heel goed de geur van Hessel zouden kunnen vinden. Het is een opvallende situatie. Saba is, zoals we weten, niet heel groot. Er wonen ook niet heel veel mensen. Een vermissing is groot nieuws en het hele eiland helpt om te zorgen dat de man weer gevonden kan worden. Dan gaan we naar Sint Maarten, want de chauffeur moest een geluidsinstallatie weghalen. Ja, ik lach erom, maar het heeft voor veel ontevredenheid in de omgeving gezorgd. U ziet op de foto, het was een enorme installatie. En daar moet nu door de politie mensen actie van ondernemen. De persoon, de chauffeur die dit in zijn auto had geïnstalleerd, zorgde opmerkelijk veel voor geluidsoverlast. En nu heeft hij dus van de politie te horen gekregen dat de grote luidsprekers, versterkers en andere elektrische componenten moeten worden gedemonteerd. Pas nadat dit proces was voltooid, werd het voertuig teruggegeven aan de eigenaar. En dan op Curaçao, er was een ongeluk op de Crakasbaaiweg afgelopen weekend, waarbij een chauffeur tegen een boom botste. We weten niet waar het aan lag, maar hij was ernstig gewond. De bijrijder gelukkig niet, maar de chauffeur moest wel naar het CMC worden gebracht. De politie heeft de zaak in onderzoek. En dan gaan we tenslotte nog naar Colombia, want daar is het nieuws binnengekomen dat de Colombiaanse presidentskandidaat Miguel Uribe is overleden. 2 maanden na een schietpartij. Miguel Uribe Turbay werd in juni tijdens een openbare bijeenkomst neergeschoten en hij is nu op 39-jarige leeftijd overleden. Hij lag 2 maanden op de intensive care. Begin juli leek Uribe tekenen van herstel te vertonen, maar het is niet verder gezet en hij is overleden. Hij werd op 7 juni neergeschoten tijdens een campagnebijeenkomst in Bogota door een 15-jarige huurmoordenaar. Die schoot hem 3 maal neer, 2 keer in het hoofd, zonder dat het motief bekend is. De autoriteiten hebben 6 verdachten gearresteerd en er wordt gewezen naar een dissidentengroepering van de voormalige FARC-guerrilla als mogelijke opdrachtgevers. Volgens de Colombiaanse vicepresident Francia Marquez is het een trieste dag voor ons land. Miguel Uribe, zoals wellicht bekend, heeft zijn moeder verloren in 1991, ook door geweld in Colombia. Zij stierf tijdens een ontvoering op bevel van Pablo Escobar. In Amerika is ook al gereageerd op de dood van Uribe en Marco Rubio, de minister van Buitenlandse Zaken, heeft om gerechtigheid voor de verantwoordelijke gevraagd.
En daarmee zijn we aan het einde gekomen van deze aflevering van Extra Journaal. We zijn er morgen weer en ik hoop u ook het allerbeste. Tot ziens. Dag.